Ai, goeiedag Sil, hoe help ik jullie? Ons het met een laptop 6 kilometer dus. Oké, so ik zal voor Dylan vragen om uit te checken voor de LCD. Voor wie schrijf ik het op? En Johnny. Die is maar stoppen niet hier. Ai, ja, ja. Het gaat ik klaar. Ja. Ik zie deze nog wat terug toch? Ja, ze met Dylan was. Ja, wat ze dan? Dylan van school wat ze Dat kan niet. Ja, dan maar langer komen. Ja. Wat zijn die? Ah ja, zo right. Ons is zo right. Die zou nog dan dat jullie toe samen. Ik ben ze niet met elkaar komen. Ha, hier weer. Dan ik heb me altijd de oor gegeven. Ah, oh, speciaal. Dat is gewoon met de kansen staan niet. Ja. Maar het is goed om je te Gaan het met hem? Hij is zo right. Hij is zo right. Ja, hij is een kantoor. Hij meer dat hij gewoon iets Kan je hem dan zien? Laat ik hem gewoon krijgen. Hi Dylan. Jamie en Jonas zijn buiten van school. Kom kijk naar deze. Johnny, Jamie. Wat is het 4-5 jaar oud? Ja, nee, maar lang laat me ook zien jong. Ik wil toch believe ik maar zo. Laptop pun kat orang man. Wat is het? Wat is het? Sekarang dah kuat man. Kalau Itu semua kita mai balik anak-anak. bukan het ben jou. Ik zie niks. Jij komt met bisa. Ya, jaga semua. Ya makanan. Kami nak orang sana pusat. Itu semua ikan dinaikkan. Saya ikutin ikan tua. Yes, meneer. Yes, dat is dan. Netjes. Dit is altijd zo van Ja. Kalau kita itu. Man moet move, man niet move. Ja, Ik niet. denk dat ik jou ziet die man. Oké. Kalau aku beli pun saya jual. Yes, heel goed. Hij die van mij zo met daar af toe, maar ik is nog als bisa. Nog silakan. Ya. Misalkan. Ada afspraak op itu. Alleen nou zo, ik hoef toen niet te laten brengen man. Vrienden, ik kan ook posten om te dik en zo. Dan sudah ada bikin dia dapi. Ja, nee. Ini bahasa apa yang dia bukan? Wat is hij? Ini topi sama lu sudah orang. Net voor de sjaals kapot. Drank terus. Itu dia sjaals kapot. Wij satu ke. Itu dia sjaals kapot. Dit kan je ook vatten. Kan je ook vatten met een kop. Zijn de sjaals? Na 4-5 jaar is het. Dus het 5 jaar zijn werk komt er de sjaals niet. Kan man yang bikin kan? Dat is een avond. Ja, Ja, ik vroeg te maken. Maar wat van jullie? Ah nee, maar hij kan maar wachten. Als je net zegt, als je nou eens is voor jou iets. Als ik kijk, jullie nog maar. Oh, dia beli. Oh, 03 509 519 88 88 215. Udah ini nawa kata biasa nih Nah, itu kayak ofisi wat dia kamu narik itu. Kasih feel kelama. Oke, aku suka kompan-kompan ku iya kan dia. jauh uncle diri semua. Jadi kita complete ya anak kan mau kan Oke, kalau kompan yang kita Jadi kompan terus na yung Mati-mati saya bilang ki may bigaw. Siapa kayak gitu? Listen guys. Oke, Listen. lahat Di ba kita ni laptop ini daw? Naik mantap semua di school. Siapa boy? Asay. Hi, baby, ik hoor jullie gaan uitdoen. Yes. Ons is aan 4-5 jaar, wat is wel alles hier? Ja, maar baby, ons moet voorzichtig wees met wie ons nou gaan uitgaan. Jy weet hoe was hulle daar? Ons weet nie wie ons kan. Alles moet nou met zo. Hoe bedoel jy? Jy het so lang was gemeng met hulle, hoe weet jy hoe hulle nou? Ook baby, gaan het 1 of 2 doppen. Jy drank nie eers nie. Maar je hebt er lang als je. Ek verstaan ja. Wat is 1 of 2 doppen? Na ou school voor hem. Nou, hoeveel jaar? Verloren? Verloren? Hoe ek weet is nie mooi, maar ek hoop net dit ek uit met wie nou aan, né? Diba? Dat zijn zij wel net een tijd. Dolom siyaw. Ano siya? Yung dokter? Nou, siya, ano na naman, ano is Dolom? Nice to meet you. Sakit tayo ano siya. Kujud topi? Wat zijn we tegen Dolom? Sa ulang dia siya single. Iya dia masih sih. 5 jaar. 5 jaar wat naman ano. Ja. Ya.
Maar hij smaakt het nog. Nee, natuurlijk. We zitten ons aan de Rihanna. We moeten maar lekker Malaysia zit 5 jaar lang. Dat is maar dag 1. Ja, de 365 is. Oh, Ja, jongens. Wauw, wat moet ik dit, joh? Ja, blijf goed, jongens, jongen. Hey, is wel goed. Nou, ik ben ongeloos hoor. Ja, ik wonder waar is die man? Het raakt nou wel zo laat. Hij is al van gisteravond af weg. Die phone lijn niet eerst zit. Hier is een signal of niks. Wonder wie klopt aan. Kom aan! Hai, kayo na. Ito pa niya. Hi. Ano ba rin? Dylan is nog glad hier bij de huis. Waar vanaf kom jullie dan? Puta, ay sabi kumakan, puta lang guys, beray, so kumako sa tayo. Nee, ik weet dat niet. Jullie zijn weg met hem. Hij is nog in. Moet ik naar die politie en de ambulance bellen? Nee, sino wala kita po, sino wala kita. Us ko ba sino few each no? Iets? Ja. Ay, ba saan po weg? Nee, doon mo siya may pati. Als net, hij was voor ons weg ja. Oké. Maar ons het maar niet die foto kies gekry. Nou, ons dan kos man net veel wys. Oké, dat Dan ik sien zie. ons en vele amalan op so jare kind. Ons kon Als zien- die nog eens aan. Ja. Ons kan ons ja, ons kan ons ja geloof dit of niet. Maar jullie was aan bij hem. Kan jullie dan niet zeker gemaakt dat hij al rijk geweest is? Maar zo zijn nog eens het net of niet. Hij is een beetje voor ons aan weg. Nou, kom met jullie meneer. Bestieg hij foto's aan mij op WhatsApp. Hoe kom met jullie net van mij gebeuren? Ik kan dus gekomen. Heel laag. Ons kon niet geloof niet of niet. Maar zo zie ons was voor hij weg. Ik is nou wat dat teleurgesteld. Die man het gezegd, ga niet 1, 2 dopjes terug en ga naar huis toe komen. Wat maak ik nou? Dat is wel jammer. Zo, hij is nog bij haar. We zullen niet Sila zien. ni Pierre. Ik denk hij is nog bij haar. Ken jullie verhaal dat ik kan gaan aan doen? Ang siyan kan to. Nee, ik denk jullie moet gaan dat ik dan uitzonderen. Dan weer uit. Ja, Dank u wel. nou, jullie, dat is toch echt zo. Bye. Ja, ik heb lang al gewacht voor jou. Hoe kom jij nou hier de tijd van de dag aan? Waar is mijn koek? Maar ik moet eruit. Waar vanaf kom jij? Ik was aan het zonnen. Bij journalen. Ja, als ik En? En toen waar ik geslapen. daar bij het zonnen. John zei, jij is al vroeg haar weg. Zo waar toen jij gegaan. Ik was heel te het zonnen. Dat hoef je te. Ik weet niet, wat is die? Een koekpijn. Hé, wat is die? Ik weet waarom die voet, waarom naar die voet is gekomen. Baby, dat is letterlijk jij. Dat is die ik van mij. Ik heb jou gezegd, je moet pas op met wie je uitdankt. Dat was je overende. Hulle was kroeks en hulle daar. En kijk wat gebeurt nou. Huh? Jij wil nou ons net zo weggooien. Opgebouwd voor niks. Hè? Net één aan met jou vrienden en dat is wat ik nou moet krijgen. Huh? Jij aangestrest, jij ochtend gestrest, waar is jij? Ik wil aan die politie gebellen, die ambulance. Kan je tellen eens je phone op? Hè? Nou zit je net. Kijk dan lekker geleerd. Je meen, je gooit alle jaren. Nou net voor één aan met jouw vrienden Ik weer. maak het lief voor jou. Ik versta
kan dit, maar ek kan nie so aangaan nie. Jy breek my hele vertroue. Jy weet ons het nou deur 'n struikel gegaan en nou kom John en Jamie net en nou is ons sommer verby. Ek is lief vir jou. Nee, ons is verby. Ek gaan vir jou sien. Bye. Ek gaan na my ma toe. Bye. Bye.